Welkom bij deel 5 van hoe krijg ik die rothoensvervier om een bierke van mij te halen uit de koelkast bij. En het door wat tegen te doen. Nou, ik heb hem dus zo'n beetje alle facetten heb ik hem uitlijn. Die hoen die weet op een gegeven moment van nou, we gaan dit wat doen. Ik ga een bierke in de hand, ik zet hem in de koelkast, dus die hoen die weet al, oh, we gaan wat doen. Hoe krijgen we die hoen nou zo vier dat we vanuit de luie stoel televisie omzetten en dan zeggen ze, hij is even een bierke. Het mag een gewoonte worden van die hoen. En dan begint dus in die hoeken bij de koelkast en alles, dus hij snapt wat het daar is, als er eerst brakjes short. Maar op een gegeven moment was toen naar andere locaties van het huis, dat hij eigenlijk een associatie met de locatie van het huis krijgt. Dus als ik het zeg maar vanuit het hok doe, dan moet er het herkennen. Maar meestal moest het dat eerst leren. Dus ik zou dan bijvoorbeeld zeggen, Bouke, kom eens hier. En dan zeg ik, dat is af. En dan zei ze ook vanuit het neer, pak eens een bier. Deze hoen is natuurlijk al volleerd, dus die weet dat al. Maar waarschijnlijk, oh nou zit er net, oh zie, nee je zit er net in. Ja doe maar meteen, goed zo, kom maar, je zit er net in hoor. Nee, sorry, hier maar weer zitten. Nee, hier, ga maar af. Dus, maar bij die hoen is dat al een gewoonte. Maar stel je voor, je hebt je hoen dat leert, je kan dat bier al ophangen, maar net vanuit een doodspelmoment. Net vanuit een derde situatie, dan wijst die hoen daar gewoon deel en dan zei ze, pak een bierke. En als er het dan net snapt, rens gauw naar de koelkast en dan ga je hem dat doen. En als dat een paar dagen die hast, dan kan die hoen op een gegeven moment vanuit het net, vanuit elke locatie van het huis, en een bierke halen. Nou, ik hoop dat dit genoeg informatie weer. Als er nog vragen binnen, ik zou zeggen, dat kun je eronder blijven. En als mazzel hast, dan beantwoorden we dat. En we hopen dat je ervan genoten hebt. En dat je er wat van opstutsen hebt. En dat je nog wat meer willen met je hoen beleven. En ja, die zei iets van nou, dit vinden we hartstikke leuk. Ik zou zeggen, abonneer even op dit kanaal en tomkes omheen en alles. Want ja, we gaan binnenkort wel wat meer doen met dit kanaal. En dan komen eigenlijk alleen nog wat hoendenkapclipjes en dit en dat. En dat ja, ik zou zeggen, verder van, ja, tot nog een keer. Hoi. Hoi.